het favorietje van de coach? Kameel. Ik denk niet te spelen of zo. Dat vind ik een heel lastige eigenlijk. En vorig jaar was dat echt heel duidelijk, maar nu is dat echt. Nu heb ik zo niet iemand. Ik denk de Tijl een beetje, want ik heb al lang de trainer kent. Ik weet het niet. Maar. Niet direct hier. Nee, niet trouwens. Goed, geschiedenis gericht gezien denk ik wel Tijl. Die heeft al jaren met Tijl gewerkt. En dat is wel, ik denk. Ik weet niet wat het ermee te maken heeft, maar ook met de beerschop en zo. Met heel paar. Met een beerschop dat ik wel bij maar het zou precies ook wel een Tijl zijn, ik weet niet. Ja. Ik denk met die dame ook, omdat hij een goede speler is. En je merkt dat ook wel, dat hij ook wel wat positiever in die richting uitkijkt dan met die man. Ja. Ik zou eigenlijk gezegd Tijl toch van boven zitten. Ja, ik denk dat Tijl wel van. Hoe lang heeft hij die al getraind? Toch zeker. Ja, dus ik denk dat wel dat hij daar de beste band mee heeft. Ja, maar Arthur zit toch wel in die groep? Ja, ja, loopt er mee. Maar dat valt minder op. Ja. Dat is een moeilijke, hè? Ja. Ja, ik zou voor de Gent graag gaan. En waarom zit je Gent? De rest vind ik alleen een beetje moeilijk. Het is nog zo vroeg op seizoen. No. Maar op mijn vorig seizoen denk ik, dat ik wel Gent wil pakken. En de rest? Ik zou het mij aan. Ik heb er geen zicht op. Ik zou het mij ook aan. Ja. Ja. Ja, ik denk misschien omdat die elkaar ook zo wel langer kennen. Ja, van vroeger en zo, ja. En ja, na de voetbal hebben die het ook altijd wel tof met elkaar, dus ik denk dat het twee. Of Kathleen. Dan zou ik ook zeggen de Wouter voor mij. Wouter. Op deze moment eigenlijk heb ik nog niet echt gezien dat er echt veel favorietjes zijn. Zo wel een beetje, ja, met meer plaaien en dergelijke, maar ja. Ik denk dat het heel fijn is. Enkel Kathleen stond er wel boven. Ja, ja, ja. Het zijn bepaalde dingen dat wij niet kunnen doen. En als je een vermoeden hebt? Een vermoeden van een speler waar je hebt in de tot ergens nog wel de Gent, denk ik. Of Diagno. Ja, oké. <Okay. laughs>